Spoor van plastic filtertjes langs de oevers van de Oosterschelde. Niemand loodsen en niemand verliezen, maar we komen toch van alles tegen gewoon. En verder in deze Zeeland nu. Gevaarlijke verkeersdrukte rond supermarkten. En spelenderwijs leren over klimaatverandering. Goedenavond. Ronde witte filters, langwerpige grijze, kleine zwarte met gaten erin. Vrijwilligersorganisatie De Bende van het Strand vindt tijdens het schoonmaken van de kustlijn van Schouwen-Duiveland aan de Oosterschelde regelmatig van deze plastic filters die de natuur vervuilen. En een zoektocht naar de daders, die blijft lastig. Heel veel filters, plastic filters, zwarte, witte, eigenlijk van alles wel. Heel veel de laatste tijd weer. Hoe de filters in de Oosterschelde terechtkomen weet de Vries niet precies, maar hij heeft wel een vermoeden. Die zijn per ongeluk verloren, denk ik, allemaal. Op de een of andere manier. Niemand loodsen en niemand verliezen, maar we komen toch van alles tegen gewoon. Viskwekerij Kingfish Zeeland bij Cats is tot nu toe het enige bedrijf aan de Oosterschelde dat heeft toegegeven dat een gedeelte van de plastic filters die worden gevonden van hun afkomstig zijn. Wij hebben in maart 2021 een spil gehad. Er is een zak omgewaaid. Die is in de uitgaande sloot terechtgekomen. En dat is helaas in de Oosterschelde terechtgekomen. Nou, die dingetjes die drijven net onder het oppervlak. Die hebben dezelfde dichtheid als water. Dus die gaan met alle eb en vloed heen en weer. Ja, en zolang er nog zijn, zullen ze ook aanspoelen. Naast dat de filters dus aanspoelen op het strand en de kust, maakt de Vries zich vooral druk om de gevolgen voor alle dieren in de Oosterschelde. Wat het exact op de beesten doet, dat weet ik niet. Ze worden opgegeten, ze komen in de vissen terecht, de zeehonden terecht. Ze komen overal terecht. En elk stapeltje heeft gewoon een eigen verhaal gewoon. Kingfish heeft inmiddels allerlei maatregelen getroffen om ervoor te zorgen dat er geen filters meer in de Oosterschelde terechtkomen. Om het in de toekomst te voorkomen zijn we natuurlijk eerst gewoon onze systemen heel goed na gaan kijken. En hebben we een prefilter geplaatst in het slootje waar het uitgaande water dat teruggaat naar de Oosterschelde geplaatst. Om te zorgen dat als er nog biofilters uitkomen, dat die daar afgevangen worden. De Vries is natuurlijk blij met dit initiatief, maar vindt dat dit probleem grootschalig aangepakt moet worden. Op blijven letten of ze het niet lozen. En daar zou ik best wel een beetje aandacht aan willen besteden gewoon. Desnoods 1 keer in de week langs de Oosterschelde met een bootje of wat dan ook. Dat was eigenlijk ook de bedoeling. En om ze op te ruimen en een beetje te monitoren. Van der Linden is het hiermee eens. De Oosterschelde is namelijk hun werkkapitaal, dus hoe schoner hoe beter. Kingfish heeft daarom lering getrokken uit wat er is gebeurd en heeft daar actie op ondernomen. En ik denk dat het belangrijk is dat als er zoiets gebeurt, dat andere bedrijven, in dit geval die ook biofilters gebruiken, daar ook lering uit trekken. Ga je bedrijf na. Ga kijken of er geen ongewenste elementen in de natuur terecht kunnen komen. Zorg dat je het voorkomt. Maar daarnaast zou de overheid volgens de Vries ook een grotere rol kunnen en moeten spelen om ervoor te zorgen dat er geen biofilters meer in het milieu terechtkomen. De overheid die zou er eigenlijk wel een beetje aandacht aan moeten geven, ja? Maar het gebeurt waarschijnlijk niet. Of ik weet niet waarom het is, maar ik hoor meerdere partijen erover klagen, maar niemand doet er eigenlijk wat aan. En de overheid ook niet zoveel, nee. En daarom blijven alle vrijwilligers van de Bende van het Strand het voorlopig zelf maar doen. Het Openbaar Ministerie gaat in hoger beroep tegen de levenslange gevangenisstraf voor de moordenaar van schoenmaker Johan Quist uit Vlissingen. De man vermoordde nog 2 mensen op een zorgboerderij in Alblasserdam. Het Openbaar Ministerie wil dat de moordenaar ook TBS krijgt, omdat hij stoornissen heeft. Maar dat kan niet in combinatie met een levenslange celstraf. Automobilisten, fietsers en voetgangers konden vanaf vanmiddag over de eerste echte brug van de Nieuwe Sluis in Terneuzen rijden. De Zuidbrug is de afgelopen dagen uitvoerig getest en ook goed bevonden. En dat betekent dat de verkeerssituatie op het sluizencomplex in Terneuzen opnieuw verandert. Nu de Zuidbrug in gebruik is, is de tijdelijke brug die over de Nieuwe Sluis ligt niet meer nodig. Die wordt dus de komende tijd afgebroken. Het uitkijkpunt bij de tijdelijke brug moet ook wijken. Die verhuist naar de oostkant van de Nieuwe Sluis. Wie doet er nou zoiets? Dat was mijn gedachte. Waarom? Als je het ergens niet mee eens bent of niet mooi vindt, vertel dat. Maar waarom moet je dat op deze manier laten zien?
In Biervliet heeft de gemeente Terneuzen het bekladde regenboogzebrapad schoongemaakt. Met stoom van 145 graden ging de schoonmaker aan de slag. Hij heeft er zo'n 7 uur over gedaan om het zwarte spul te verwijderen. Donderdagochtend bleek het zebrapad door onbekenden met een soort zwarte verf overschilderd te zijn, alsof het weer een zwart-wit pad was. Ik hoop dat degene die de zwarte verf erover gedaan heeft, of het zwarte spul, dat hij dat niet nog een keer doet, nee. Gaan jullie die kleuren opnieuw doen? Daar heb ik niks over te zeggen natuurlijk, want ik ben lid van de dorpsraad. De gemeente doet zulke dingen. Maar ik denk toch echt wel dat de gemeente de intentie heeft om te zorgen dat het weer helemaal netjes wordt. En de gemeente beslist inderdaad de komende weken of het regenboogzebrapad weer echt netjes wordt bijgeschilderd. Een van de duinovergangen bij natuurgebied Oranjezon gaat dicht. Het gaat om de plek waar eerder al een seksverbod was ingesteld. De gemeente wil met de afsluiting de overlast in de duinen verminderen. Want er kwamen de afgelopen jaren steeds meer klachten binnen over mensen die er seks hadden. En na het hoogseizoen gaat de duinovergang weer open. Gevaarlijke verkeerssituaties in Sas van Gent. Dat ging maar net goed. En zo gebeurt het veel vaker, pal voor de 2 nieuwe supermarkten in Sas van Gent. Ze zijn nog maar een paar dagen open, maar sindsdien zijn er 2 fietsers aangereden op dit kruispunt. Mevrouw, wat vindt u van de nieuwe verkeerssituatie? Slecht. Iedereen moet hier voorbij het fietspad. Ze komen van alle kanten en er is al wat gebeurd, dus er gaan er meer gebeuren. Met die auto's en de fietsers die hier doorsteken. Ja. Het is gevaarlijk en dat vindt ook Marina Govaert van de Fietsersbond. Als het een beetje druk is, dan kan er toch wel eens een keer iets misgaan. En hopen dat het niet fataal is. Op de Westkade bij Sas van Gent rijden al veel auto's, vrachtwagens, maar ook vooral fietsers. Het is een drukke verbinding richting België. Daarom zou Govaert graag zien dat er in de toekomst een alternatieve route komt. Zeker nu er sprake is van de komst van een groot distributiecentrum aan diezelfde weg. Dan nog veel meer verkeer erbij krijgt, dan heb je kans dat er echt fataal ongelukken gaan gebeuren. Het herdenkingsjaar van de watersnoodramp is niet enkel een jaar van 70 jaar terugkijken, maar ook 70 jaar in de toekomst kijken. In en rond het Watersnoodmuseum zijn daarom allerlei projecten gaande over het Zeeuwse landschap en over onze voortdurende strijd tegen het water. Een van die projecten is een spel aan een ronde tafel met de Oosterschelde in de hoofdrol. Het spel is een onderhandelingsspel waarbij verschillende inwoners van het landschap van Zeeland zijn vertegenwoordigd. En dat zijn niet alleen mensen, dus bijvoorbeeld een boer of een vakantieparkmanager, maar het zijn ook dieren en planten die een stem krijgen in de toekomstige inrichting van de Oosterschelde. Vandaag is een groep studenten uit New Orleans te gast in het Watersnoodmuseum. Zij hebben natuurlijk, net als wij hier, een enorme ramp gehad. Katrina, de orkaan die ook tot een watersnood heeft geleid. En daarna zijn er ook heel veel infrastructurele ingrepen gedaan. Dus zij vinden het interessant om te kijken hoe wij hier in Nederland mee omgaan. En hoe we ook naar de toekomst kijken of die infrastructuur nog wel de oplossing is. Of dat we ook moeten kijken naar bijvoorbeeld meer ruimte voor de natuur als bufferzones voor het water. Ja, aangeschoven is verslaggever Anke Tanihatou. Anke, als we die reportage zien, het is dus herdenken, maar ook vooruitkijken. Ja, het museum heeft voor dit herdenkingsjaar gezocht naar partners. Ontwerpers, stedenbouwkundigen, ingenieurs, maar ook filosofen. Partijen die zich bezighouden met het landschap voor de toekomst. En in dit geval dus de toekomst van de Oosterschelde. En wat kunnen die ons meegeven? Wat ze vooral willen is dat we nadenken dat als we ingrijpen in dat landschap, dat altijd gevolgen heeft voor de mens en voor de natuur en soms voor allebei. Nou, een ander mooi voorbeeld van een project, dat is een installatie in de duinen bij Renesse, tussen Renesse en Scharendijken. En dat is eigenlijk een lange rij met takken met lappen ertussen. Het is een idee dat we een levensgroot weefgetouw hebben opgezet, waarbij we met de verschillende karakters eigenlijk in een duin gaan kijken van hoe gaan die met elkaar om. Een voorbeeld is bijvoorbeeld de den, die ben ik toevallig zelf vandaag. Maar ook het helmgras, de maan die zorgt dat er eb en vloed is. En hoe al die elementen eigenlijk samenkomen. Elk element is een lap stof in een bepaalde kleur. Zo is kunstenaar Marinus van Dijk uit Burghaamstede blauw. En dat staat voor de badgast. Ja, dat zijn de toeristen die hier voor het strand komen en voor de natuur komen.
En omdat dit zijn vakken die zijn verdeeld in seizoenen. Dus in elk seizoen is een badgas op een andere manier aanwezig. Dit is wel een aardig project ook, omdat je dus even bewust wordt wat voor elementen er spelen hier in het duingebied. Hun willen dus in wezen de duinen eigenlijk ook een stem geven. Wat is er nodig om een duin te behouden? En wat is er nodig om de zee te behouden? Ja, dus voor al die mensen die dan bij Scharendijken die lappen zien hangen, even voor de duidelijkheid, het is geen zwerfvuil. Ik geef toe, het is een beetje abstract allemaal. Je mag het ook mooi, je mag het lelijk vinden. Maar het is hoe dan ook een manier om je bewust te maken en je te laten nadenken over je leefomgeving. Anke, dank je wel. Vanochtend trokken er nog een paar buien over onze provincie. En vanmiddag werd het zonnig, maar niet echt warm, rond de 20 graden. En de komende dagen blijft het wisselvallig en hebben we ook niet echt zomerse temperaturen. En door die klimaatverandering waar we het altijd over hebben, valt de graanoogst steeds vroeger, melden boeren. Er is inmiddels al heel veel graan geoogst. Zeeuwse boeren hadden dit jaar meer ingezaaid omdat de graanprijzen zijn gestegen. En dat komt weer omdat Rusland en Oekraïne veel minder leveren door de oorlog. Later meer op onze app en op onze site. En dat was het voor deze vrijdag, Deze Zeeland Nu. Graag tot morgen bij het nieuws en het weekoverzicht. Tot dan en alvast een fijn weekend.